Yo iedereen, Samuel Onua hier en welkom bij de Dubai vlog. Ik heb jullie beloofd meer lifestyle dingen te laten zien, omdat ik jullie wil motiveren en omdat voorheen ik ook naar zulke dingen keek om mezelf te motiveren. En we zijn in Dubai, ik ben er al bijna een week en het is de shit hier. We hebben al zoveel toffe dingen gedaan, maar er komen ook nog heel veel toffe dingen aan. Dus ik ga jullie heel veel dingen laten zien. Voor de mensen die ook gewoon een keer Dubai willen gaan, ik ga je vertellen wat je wel wil doen, wat je niet wil doen. Er is echt genoeg te doen hier, je verveelt je geen moment. Ik ben hier voor business / vakantie, gewoon genieten en geld verdienen. En dat lukt zeker, ook al is het natuurlijk moeilijker te focussen terwijl je hier bent, vergeleken met gewoon in Nederland als je achter je laptop zit. Maar kijk om je heen. Oké, voor degenen die nieuw zijn op mijn kanaal en zich afvragen van yo, maar hoe doe je dat en hoe kun je dat je in Dubai bent? Kijk, toen ik 18 was, 2 jaar geleden, ben ik het businessmodel dropshipping tegengekomen. Toen ik het tegenkwam, ik had niet veel en ik wou gewoon geld verdienen. Heel simpel. Ik heb er heel veel tijd in geïnvesteerd, tijd en energie. En uiteindelijk heeft het zich uitbetaald. Tot op de dag van vandaag. Helemaal afgelopen jaar 2019 heb ik elke dag dikke omzet gedraaid door de middel branding. Heel veel van jullie weten wat ik hiermee bedoel. Ik heb hier ook een cursus over en heel veel mensen zijn echt dankbaar voor de dingen die ik laat zien. Omdat wat ik laat zien is anders dan anderen en het is heel uniek. En in alles wat ik doe ben ik uniek en ik hou ervan om de waarde die ik zelf heb opgebouwd te delen met jullie. In deze vlog, ik ga jullie gewoon allemaal toffe dingen laten zien. Toffe dingen aan Dubai. Ik en mijn broertje behind de camera. We gaan zo meteen even kijken waar we een hapje kunnen eten. Neem jullie gewoon mee. En we zien wel, man. Ik weet niet wat er allemaal in deze vlog gaat zitten, maar het gaat in ieder geval tof zijn. Oké, we hebben besloten om richting de Dubai Mall te gaan, daar bij de Burj Khalif. En ja, je hebt daar alles. We gaan een goed restaurant of iets opzoeken, misschien een shisha. We pakken hier gewoon een taxi. Taxis zijn super cheap in Dubai. Ook al is Dubai over het algemeen natuurlijk duur, zoals velen van jullie weten. Maar taxis zijn heel goedkoop. Dus we gaan naar de Dubai Mall. Oké, we zijn bij de Dubai Mall zoals je ziet. En ik kan jullie vertellen, we hebben hier al genoeg geshopt. Ik zal hier ergens wel wat video's neerzetten. Maar ja, je hebt hier letterlijk alles. De grootste designermerken, de grootste stores daarvan. Beste restaurants, alles is hier. Je kunt hier letterlijk verdwaald raken. Mijn broertjes zijn hier letterlijk verdwaald geraakt. Maar ja, lachen man. Dus we gaan kijken wat we vanavond hier gaan doen. Oké, we staan hier bij de fontein. Over een aantal minuten gaat de fonteinshow beginnen. Vanaf 6 uur is elk half uur is hier een... ja, een soort watershow met muziek. Het is elke keer verschillend. Tot 11 uur 's avonds, super dik. Dus ja, ik ga jullie zo meteen laten zien. Deze mall is zo groot dat je platte grond hebt. Google Maps. Oké, we hebben een restaurant gevonden. Al Halab. En ja, we hebben net al wat eten gekregen. Er komt straks nog veel meer aan. Shishaatje erbij. We zitten lekker op de rooftop. Het ziet er super mooi uit. En gewoon gezellig toch. We hebben vandaag best lange dag gehad. We hebben vooral heel veel werk gedaan. We zijn kapper geweest zoals je ziet. We moeten fris zijn. Morgen hebben we een jachtfeest. Wat super tof gaat zijn. We gaan kijken of we veel content kunnen schieten. Maar jullie gaan even goed beelden voorbij zien komen. Als je me op Instagram volgt, ga je sowieso veel dingen zien. Maar
Ja, gewoon super gezellig. Oké, jongens, ik heb jullie gezegd, Dubai is gekkigheid. We hebben vandaag hebben een jachtparty, kapot dik, kijk om je heen. De dag is net begonnen, we hebben vandaag heel de dag party, we hebben hierna nog een afterparty op de rooftop. Ik ga alleen maar genieten, ik hoop dat jullie me op Insta hebben, want ik ga jullie veel laten zien. Dit is de e-com lifestyle, wat het allemaal kan doen. Dus laat ze daar zien. Kapot hard, man. Dit is dus allemaal begonnen bij dropshipping en kijk waar we nu zijn. We zitten hier in Dubai, zijn alleen maar aan het genieten, business aan het doen, productfotoshoots, alleen maar leuke dingen. Ik spreek jullie later. Ciao. Let's go. Cause I just came to relax one time. They be saying, young nigga, how you act so fly. She be sweating when it's back short time. I told her, slow down, baby, take your time. She gonna spread it for them waist, man, yeah. Oh no, cause she knows that's mine. Them other things, man, they don't compare. She the only one that gets my shine. Cause I just came to relax one time. They be saying, young nigga, how you act so fly. She be sweating when it's back short time. I told her, slow down, baby, take your time. She gonna spread it for them waist, man. Okay. Ik dacht, het is wel tof om een beetje een overview te geven, want ik ben hier nu al 10 dagen ongeveer. En we hebben heel veel toffe dingen gedaan. En ja, ik dacht, het is wel mooi om dit met jullie te delen, helemaal voor de mensen die ook naar Dubai willen komen. Ik heb heel veel goede tips door de toffe dingen die ik heb gedaan. En ook bijvoorbeeld dingen die, waarvan ik meer van had verwacht, wat je bijvoorbeeld dan juist weer niet wil doen. We zijn begin van afgelopen week, waren we hier bij Palm 5 Jumeirah. Hadden we een poolparty. Elke vrijdag heb je je poolparties en 100% aanraden. Ik zal ondertussen hier wel wat clips neerzetten van die op Instagram en Snapchat voorbij zijn gekomen. Echt super gaaf. Goede muziek, goede vibe. Veel goede cocktails drinken. En ja, gewoon hartstikke gezellig, weet je. Je leert hier zoveel mensen kennen. En dat is een van de mooie dingen aan Dubai, vind ik zelf. Mensen zijn heel open en ja, mensen willen je echt, of willen elkaar echt leren kennen. En het is gewoon heel gezellig, weet je. En verder zijn we bezig jetskiën natuurlijk, meerdere keren bezig jetskiën. Ik zal daarvan ook nog wel wat clips neerzetten. De eerste keer dat we gingen jetskiën, hadden we niet echt goed voorbereid of zo. Dus, maar ja, dat kan je van tevoren niet weten. We waren gewoon naar het strand gegaan en daar bij een loket gevraagd of we konden jetskiën. Maar dat was eigenlijk een fout, want ja, dan krijg je niet echt de goede jetski. We zaten echt op een skere jetski. Het zag er niet mooi uit. Je kon geen mooie foto's maken. En dus we zijn de dag daarna hebben we gelijk een van de beste jetski bedrijven hier in Dubai uitgezocht. En ik zal daarvan wat foto's en wat content laten zien. En dat was echt tof. Want als je hele goede jetski's hebt, je kunt hard gaan, ze laten je de goede plekken zien, weet je. Ze hebben ons echt mooie plekken hier in Dubai laten zien. En ja, dat is veel beter. Dus als een van jullie dat ook wil doen of toevallig hier is, bericht mij gewoon op Instagram en dan geef je gewoon de contact details, weet je. Verder heel veel lekker eten hier in Dubai. Goede restaurants pakken, goede shisha lounge. Dus we zijn naar een van de beste shisha lounge hier is de Hookah Lounge. Dat is ook gewoon wat ik aanraad. Als je voor shisha houdt, moet je daarheen gaan. Weet je, super professioneel. Je hebt lekker eten. Je zit op een rooftop. Vet mooi uitzicht over de Dubai Mall en de Burj Khalifa. Dus helemaal 's avonds is echt gewoon genieten. Weet je. En ja, verder, we zijn heel veel uit eten geweest. Ik zal daarvan wel de foto's en video's laten zien. Want je kunt in Dubai echt super goed eten in ieder geval. Ik persoonlijk hou heel erg van buitenlands eten. Ik hou gewoon van gekruid eten. En ja, je hebt alles hier. We zijn in Nusair Ed geweest. Was ook een leuke ervaring, toch? Kijk, ik weet niet of het echt het geld waard was. Want het was wel duur natuurlijk. Maar het is wel gewoon een goede ervaring. Weet je, je krijgt er een heel showtje bij. Je hebt gouden biefstuk. Ze hebben alles, weet je. En
ja, tuurlijk, het is gewoon leuk. Maar we hadden bijvoorbeeld gereserveerd voor 10 uur 's avonds. Gewoon gereserveerd. We komen daar aan en het was gewoon zo druk. Zelfs wanneer je gereserveerd hebt, moet je nog in de rij gaan staan. Dus we hadden gereserveerd, moesten gewoon alsnog een uur wachten voordat we eindelijk konden zitten. Dus ja, dat is niet iets waar ik vaker per se naartoe zou willen gaan. Maar ja, het was even goed. Het was gewoon super gezellig. Verder, ja, we hadden gisteren een jachtfeest. Echt, was super dik. We hadden vijf jachts, hadden ze naast elkaar gelegd. En we konden gewoon van boot naar boot. En het was één gekke vibe. Het was super gezellig. Ik zal de beelden ook wel weer neerzetten. Ik ben ook nog tijdens dat we jacht aan het varen waren, of dat de jachten aangemeerd waren, nog wezen jetskiën met mijn broertje, met andere vrienden die van hier mee hebben geconnect. En ja, het was super tof, het was echt gezellig. En dat is ook een van de dingen die hier heel tof is. Kijk, ik heb zoveel nieuwe mensen leren kennen, gewoon ondernemers, e-com guys. En echt goede connecties gemaakt waar ik wat aan heb en waar hun wat aan hebben. Gewoon win-win. En het is allemaal gewoon goede vibes. Mensen zijn gewoon zo open hier. En het is leuk, weet je. Ik heb gewoon connecties gemaakt waarmee ik in de toekomst weer hele toffe dingen ga doen. Hier in Dubai, maar ook op andere hele toffe locaties. We zijn ook nog de woestijn ingeweest om te quadrijden. En dit hadden we goed uitgezocht van tevoren. Ik had iemand die ik kende, had ik geconnect. Die had al eerder hier quad gereden. Maar kijk, hetzelfde geldt voor quadrijden als wat ik net vertelde voor jetskis. Als je gewoon zomaar ergens gaat vragen om bij een loket van ja, we willen quadrijden, dan kom je in een soort tour, weet je. En dan moet je achter elkaar aanrijden. Je mag niet zelf foto's maken. Dat is niet chill, toch? Wij mochten gewoon de desert in en we mochten alles doen wat we wouden, weet je. Ik heb mijn broertje gewoon te gazen. Ik zal hier ook wel wat beelden weer neerzetten. En was echt super tof. De woestijn in is echt super leuk. Helemaal om quad te rijden. Je kon motorrijden, buggy rijden. Whatever you want. En als jij dat ook wil doen, via dezelfde manier hoe ik dat deed, connect me weer. Dan geef ik gewoon contactgegevens. En connect me wel gewoon als je hier bent, weet je. Ik wil niet dat iedereen me daarover gaat connecten ofzo. Maar was echt super leuk. Zoals ik net ook zei, morgen gaan we weer de woestijn in. En we zijn van plan productfoto's te maken. We hebben allemaal producten meegenomen. En we gaan hier echt dope content schieten. Kijk, er zijn ook andere e-com matties hier waarmee we ook gisteren op de jachtfeest waren. Fotografen, videografen. Alles is er. Dus echt super leuk, man. Yo iedereen. Oké, Dubai is tot een eind gekomen. Voor nu dan. Het is een en al gekkigheid geweest. Vandaag hebben we bijvoorbeeld supercars hebben gereden. We hebben heel veel content hebben gemaakt. Voor verschillende businesses die ik heb. Maar ook mensen waarmee ik hier was. Andere ondernemers. Was echt super tof. En daarnaast, we hebben gewoon het gezellig afgesloten, weet je. Ik zal sowieso wat beelden laten zien van vandaag. En verder, ja, kijk, Dubai is gewoon topstad. Kijk om je heen. In oktober ben ik in Dubai weer terug. Dus dan ga ik jullie sowieso weer meenemen. Daarnaast heb ik in november waarschijnlijk ook nog iets heel diks. Maar daar kan ik nog niet veel over zeggen. Laat me weten of jullie dit tof vonden. Lifestyle content. En als je dat meer van mij wilt zien, laat gewoon een comment achter en dan ga ik dat doen. Blijf mij sowieso checken, want dit jaar gaat heel veel toffe shit aankomen. Kijk, wat ik al deed, blijft sowieso de basis, informatieve shit. Maar daarnaast wil ik ook mensen nog meer motiveren. En ik denk dat dat met dingen als dit wel moet lukken. We spreken elkaar. Ciao.